Bom dia ainda, según si, of bon tarde. Shonan, un placer a trovare te un dia más de Pica Pica Talk Show. Awe nos tiene un special. Di con un dia special awe, pues awe ta dia di nos, gente buena. Então, tá pensei para o dia aqui, 8 de março, me não quer alaga e fecha aqui, passa zomaar voorbij. Me te corda, me te anunciar, como quer hazer pica-pica Haiti, então como te tem lugar para 6 gente moe, para nós vamos papia riba e dia jaui. Mita tem 2 gente mais, in mijn natuur mita tem 5, pero door die privéomstandigheden nang akaya voor, pero toch, mi nota mi so, mi ting 3 moe, mas valente mes, ku manera vos antursa, Nicky Royer, presente manera sempre, manera cherry ribebolo, Ruenda, Gums, Santa Corda Ruenda, e tata un dia de pica pica ku e tema divorcio, scheiding. En nós tínhamos um cara nops, presión aqui tá holandesa da papia, pero nós aqui tá dominar todo idioma. Pearl, welkom. Dankjewel. Wie is Pearl? Pearl, jonge dame van 37, moeder van 2 jongens en een bonusdochter. Vrouw van John Oventa, onderneemster, creatieveling, ambitieus. Nou, ik kan nog wel even verder gaan. Nee, ik hoef niet de hele cv voor jou. Nee. Ik bedoel van, wat voor werk doe je? Ondernemer? Ik ben verpleegkundige in de zorg. Mhm. En ik heb een zorgbureau samen met mijn zusje. En daarin zenden wij ZZP'ers uit. Oké. Ja. Oké. En En nu kom je ons even brainstormen op de Vrouwendag. De emancipatie van de vrouw. Ja. Nou, eenmaal dat ik met jou aan het praten ben, wat vind je van de emancipatie? Emancipatie van de vrouw, wat betekent dat voor jou? Ja, gelijkheid voor vrouwen, zoals ook voor de mannen en anderen. Het is belangrijk omdat wij vroeger hadden wij de luxe, moet ik maar even zo zeggen, van nu niet. Stemrecht. Vrouwen werden altijd thuis gehouden. We moeten koken, voor de kinderen zorgen. Dat is nu helemaal anders. Vrouwen zijn nu ondernemend. In sommige gezinnen nemen zij voortouw. Dat gebeurt ook wel eens. Maar het is heel anders dan vroeger. En ik vind het iets moois om te zien. Vrouwen hebben heel veel in hun mars. En dat mag ook gezien en gezegd worden. Oké. Nou, dus kort en krachtig. Bom dia, tudo me hoje não muito bem se Merdia. Dus Pabos Nantour, maar je pa bien awe. Van harte gefeliciteerd met onze dag. Mi quiero dar una palabra na Ruenda. Ruenda, Kiko Pabo, ta awe e Vrouwendag. Awe, dia de ende moe, para me representar Upi, de minhas pessoas, de minhas tendas moe. Mas não, se foi ende moe, do tenda, essa que da sina, um ende outro não conhece o que ende moe, é mais especial, então, significa para mim que segundo o tempo, é dia de ende moe tamarana lei, pessoa, ela começar com tá ende moe, não estava trabalhando, então não queria vai elaborar, então não pone muito quando decidir que agora que basta nós vai elaborar então as coisas é feita 8 de março então isso aí significa para mim que o menino também está elaborar Riba tour terreno pabo? sim para mim o menino tem direito de ganhar salários tem direito de ganhar seu dia na livre tem direito de su mês também como pessoa que carreira é que escolhe principalmente, então, o direito de ser equivalente com o rende homem. Para mim, não me se existir com o rende homem. A sombra é o rende homem, e tem que ganhar mais tanto com o rende mulher. Tanto que o trabalho também me se equivalente. Que não dizia, o diretor, o
de maestro, bota maestro, maestra, bota de sector comercial, intenção tá para por ganhar mesmo tanto. Ok. Tanto é salários, mas é também um coisa, ik trato também, mas é também um coisa com enorme. Sim, você para mim é uma parte de emancipação. Ok. Então que mulher tem direito de dizer não, o menor, se você não quer fazer algo, ou você não quer trabalhar, ou escolher para outro trabalho, você diz não, eu não quero assistir. Oké. Dus het is niet alleen de recht van de aanrecht. Não, Dat telt niet in deze tijd. absolutamente. Se me estava na vida, me querer ter outro tempo também, eu penso mesmo coisa. É aanrecht nesse tempo para gente mulher e para gente homem. É aanrecht não se tem para gente mulher só. Zie. Oké. Ja, oké. Het is duidelijk. Niki, wat Ari. Mhm. Para mim, é dia aqui tá, mesmo com uma semana de ano, vou celebrar é dia que base ano aí, pero outro dia vou biba. Então, nós celebrar ano é dia de emancipação de gente mulher, pero outro dia nós me pagar tempo de emancipação. Emancipação significa igualdade. Então, igualdade simplesmente não está solamente salários, pero dentro ramo. De modo de pensa também. Pensa também. Por exemplo, nós como mulher. Sorry. Pearl, kan je het een beetje volgen? Een beetje. Een beetje. Mensen wil shoot een paar palavras. Sim. Nós como mulher também nós não mistério de gente homem. Nós não mistério de turene mistério de turene. Então, nós também é duro. Então, a ideia não está para virar duro como gente mulher, mas para forte como gente mulher. Het is niet dat je hard moet zijn als vrouw, maar krachtig moet zijn als vrouw. Groot verschil. Er is een heel groot verschil. Wat is het verschil? Het verschil is als je hard bent, laat je niks binnen. Maar dan kan je ook niks ontvangen. Maar dan kan je ook niet beleven. Je bent hard en je bent dat vanuit survival. Maar als je krachtig bent, dan kan je liefde ontvangen en geven. En dan kan je ook in liefde leven. En dan kan je ook groot zijn in liefde. En dat betekent liefde voor je man, voor je kinderen, voor je medemens. Ieder ander, ook in je werk. Pero lo que es importante está con los igualdad. Es significa que ora bota biba de un caso, que una tasi un coso of outra tasi outro, tá algo por palavra, algo por escolher para hasi. Und significa que se a meta cozinhar todo dia, então a bota tira com xuxa foco nós tá emancipamos parte nos terreno. Então esse também é igualdade, porque se a mim cu me pareja ou a mim cubo por palavra que com a bota se bom, que com a mim tá se bom, então que com nós tá se melhor, é da três igualdade. En de igualdade nos zien we niet. Dat brengt gelijkenis. Op het moment dat wij een afspraak kunnen maken, jij doet dit beter, ik doe dat beter, dan kunnen we het samen doen. Dan maakt het dat we gelijk kunnen zijn. Maar niet dat jij beslist of de man beslist van, ja, jij gaat alleen maar koken, abra kushina, abra limpia kaas, en dan aan het bijdragen. Ik ben de kostwinner, dus jij doet de rest. Dat is geen gelijkheid. Op het moment dat wij gelijk willen zijn, dan moeten we het bespreken. En dan kom je tot gelijkheid. En esse âmbito mira como emancipação. Emancipação é comunicação, então é direito que você tem como mulher de ter igualdade no homem, mesmo tanto de bisa, mesmo tanto de gana, mesmo tanto de raça. Esse é igualdade. Esse é emancipação. De tanto mulher como homem. Ja. Nou, então a mim tá é great. A mim é great maneira de ora a mim como eu was douche. Kom je was douche? Weekend en zo. We zijn in de keuken, we gaan samen koken. Ik begin uien te snijden, de knoflook. En hij bezig met die vlees of rijst of whatever. Met onze wijntje, weet je. En gezellig, gezellig. En we zijn tegelijkertijd met elkaar aan het communiceren. Ja, na te eten, douchen, wat gaan we doen? Wat gaan we morgen doen? En je hebt evenveel inspraak in wat er gedaan gaat worden als hij. Het hoeft niet elke dag 50-50 te zijn. Je kan een dag zeggen, vandaag wil ik absoluut dit.
maar dan heeft zij dat recht ook. Ja, Dus klopt. dat is dan gelijkheid. Ja. Dus soms zegt hij van, hey Douchim, blijf maar rustig zitten, doe je ding. Ik ga koken. Ik wil gaan koken. Ik wil jou vandaag verwennen. Nou, meteen groen licht. Ja, logisch. Dus ja, dat moet ook kunnen, maar het moet bespreekbaar zijn. En we hebben nog een lange weg gegaan. Sommige riba terwijl die trabajo, por ejemplo, la unos bisa, hoop je te llegan a parte aquí, die casos bisa de pareja. Pero la unos pone riba e parte comercial, e parte de trabajo. Hoop je camina te ainda, nós como ele muito brigando, we zijn nog steeds aan het vechten voor gelijke rechten en gelijke betaling op de arbeidsmarkt. Ja. Nos no tiene ainda, Nee. nos tem caminho largo papai. De maioria governo, maioria viata ainda homer. In de meeste gemeentes zijn het de mannen die toch de boventoon spelen. Die hoop ik ons mas com nos mestrarem igualdade de igualdade de expressão. Hoop ik viata hoor bisa também ele mulher hoop mais emocional. Pero ele mulher hoop mais meu manager. Pero Right. como nós não tem a posição aí assim tanto. Kiko tá falta para nós chegar aí não. We always talk about the man's world. Pero que ora nós tá drenta como gente mulher. Ja. Que ora abo exigir respeito e com se Jancha pogana 2000 meting gana 2000 met de mesmo Trabalho met je mesmo papel lang. Dezelfde papieren. Minister pogana mesmo consultante para nós não tem ainda que medir em luta de strijd voor emancipatie is nog steeds bezig. Ja. En we moeten het voortzetten. Nós temos que seguir luta, nós temos que seguir para arriba. Então nós temos que exigir respeito. Want dat bij hele Zomaar. Exactamente. Je gaat niet zomaar krijgen. Je gaat ervoor moeten werken. Je gaat ervoor moeten vechten. En wij moeten samen sterk staan. Wij moeten het samen als vrouwen doen. Nós não mensen que da kibra outro, nós mensen que da bringa outro. Op het jaar is vaak gebeurd dat vrouwen elkaar kapot maken. Wegwerken. Ja, hoe heb je hele mulher para kibra outro? Pero dan nós não para junto para nós ver se nós llegar. Se nós não llegar na igualdade. Nós mesmos começar na decidir para nós mesmos, com nós como hele mulher que tem igualdade. Quando nós chega aí não, nós temos para pé. Então aí não nós temos que chegar, então nós não temos. We zijn er nog lang niet. Gaat het lang duren, denk je? Ik hoop van niet, maar ik denk van denk wel. het wel. Ik hoop van niet, maar ik denk het wel. Waarom? Aan wat ligt het dan? Het ligt heel veel aan, ik denk dat aan het feit dat wij onszelf nog ondergeschikt voelen. Nos maneri pensa het te denken van vrouw zijnde zelf? Wat denk je, Pearl? Ik denk ook wel deels de maatschappij. Wat ik om me heen zie is dat de vrouwen van tegenwoordig zich juist niet ondergeschikt voelen. Misschien ligt het aan mijn leeftijd, dat weet ik niet. Maar dat de maatschappij het toch niet toelaat. Ja, zoals als ik het goed heb begrepen wat u zei, dat de wegen voor de mannen makkelijker lijken of makkelijker worden gemaakt, terwijl de vrouwen dezelfde papieren of dezelfde functies hebben. Ja, ik denk wel dat wij daarin geloven dat wij onze mannetje kunnen staan, maar de maatschappij dat gewoon niet toelaat. Ja. En dat maakt het moeilijk. Het is alsof wij 2-3 keer zo hard moeten werken voor dezelfde resultaten, wat natuurlijk niet eerlijk is. En ik denk dat het voorlopig ook inderdaad nog wel even zo blijft. We moeten gewoon, ja, inderdaad. En inderdaad met elkaar werken in plaats van tegen elkaar werken. Dat gaat ook verschil maken. Maar het moet wel gebeuren. Ja. Ja. En Rwanda? Me pensa assim, puta, barreira como este quebra de mente, de un político, de una gobernación completo, para sombra, la ganamos dizendo que nós temos muito especial a base de parte também que nós está aí. Então, é parte é a ocasionar que a PC é muito que da casa para nurture you, porque da wat you, para educar you. De hora you grande é homem, que vai tra antes por tá homem não tra dentro do pueblo, e tem que vai outro estado, e tem que vai por tá riba la mão, e que da 8 luna, de frente bem casa. Dus é coisa na dura pone que e gente muito para estar sempre cerca de you
pegar na ecose, não estava ele não estava pegar na nada outro. Então o que te passa? Então que cambio, hora que cambio de mente, e cambio mas bem para you crescer bom, e mas tem hechting de tanto a mama como a tata. Então de é muito que meni se nos leinan laboral mundialmente vira, você pone por lo menos 3 lunas para 4 lunas, ora pareja ayu, para pessoas, 2 pessoas não também cria yu junto, então nanta que da caso ou com ayu, nan 2 que da cuida ayu, você hanya família unida, você hanya família a base de Exacto, nós para nós aí nós também cresce, nós também educar aí junto, sim, para nós também educar aí junto e hechten por o princípio da mama que está junto também 24/7. Que men é 3 lunas não é nota pausa nem vacância nem nada assim, é 3 lunas é luna não de família, para a família por união junto, então depois é muito tempo vai entrar, que homem tempo vai entrar se está da casa, quatro tapo da casa. A sombra boa passa e barreira, e 3 primeiros lunas não, e eu arranha tudo o que eu emester muito fora de sucuna. Então, esse âmbito que quer que o homem está esta zona porta fantasia ou utopia, ou que está outro com nota real, pero a mim se quer que esse é real. No momento que o político não governante não de intermundo pensa que nossa economia poderá mundialmente, pero a família ou a sunan as coisas para educar juri no mundo, para bom gente riba no mundo aqui, mas se pode ter 3 lunas juntos para realizar esse. Ja, misa Rwanda aqui como que men, pero mi ami que agregar pro me como chega na politici, overheid. Het is belangrijk één ding. Het moet van huis komen als je kinderen hebt. Die heeft kinderen, en vooral jonghomber, het valor, de waarde van een vrouw zijn. Ik kent de groei. Hey, vrouwen zijn ook belangrijk. Het is niet alleen mannen. Vrouwen zijn ook belangrijk. Dus vanaf klein, ja, is hij met die gedachte opgegroeid. En straks, wanneer hij in die maatschappij zit, achter een bureau of wat dan ook, op de werkvloer, heeft respect voor de vrouw, collega, of wat dan ook. Niet alleen zijn moeder, maar ook die buurvrouw, wat dan ook. En ja, ik denk het moet uit huis beginnen. Dat vrouwen is belangrijk voor de maatschappij. Niet alleen thuis. Niet alleen thuis. Me quer que é importante para nós tomar nossa responsabilidade. Het is heel belangrijk dat wij onze eigen verantwoordelijkheid als vrouw hierin nemen. Como mulher, bota sim, não vou homem só, porque sim, tanto vou de mulher como vou de homem, que eu também sou decorado. Nós como mulher tem hobby, pero hobby poder. Die komen te bieden zijn. Volg je? Wij als vrouwen hebben heel veel macht. Heel veel. Wij zijn degene die onze zonen laten zien hoe wij behandeld willen worden als vrouw. Hoe moet? Wij als vrouw hebben de macht om onze kinderen, onze dochters te laten zien hoe wij behandeld moeten worden als vrouw. Que me queda que cada mucha e fo, cada gente homem fene mulher usale e fo. Nota do na valor na seja gente mulher of gente homem, eta sali for de cerca nós. Sombra que se me tem pareja, me tá legal lo que me quer comigo, me tá ensinando meu homem, tá essa aqui, tá sendo que não homem tá, me tá permitir gente homem assim. Se me tá legal meu mulher mira, tá sendo aqui, me tá legal homem lo que me quer comigo, me tá ensinando meu homem, tá sendo que não homem tem macht de tratado. E me eta sali for de nós, para assim esse.
Wij zijn degene die beslissen hoe wij onze kinderen laten zien hoe wij behandeld moeten worden. In de zin dat als jij je zoon laat zien dat papa alles mag doen en mama niks van zegt, dan gaat hij daarmee zijn leven door. Als je dat aan je dochter laat zien, is dat precies hetzelfde. Pa ami no tin diferença entre o homem e o mulher. Nee. Pa ami no tin diferença entre kiko mi talaga mi o homem hasi, kulo mi talaga mi mulher hasi. Dus kosko nos ding, nos cultuur en nos cultuur is zo dat wij zeggen mannen kunnen alles doen, zijn toch honden en meisjes moeten thuis blijven, bla bla bla. Dat klopt niet. Nee. Sombra, se você é o homem para respeitar seu mês, lenda vai cá na dormir com quem tá, toch? Nee. Mas como que para o mulher respeitar seu mês, e não vai cá na dormir com quem tá, por exemplo. Então, ora que você é o homem, também sempre só, não sei se é o bebê, não sei o homem, na de magia se trocou. Ze mogen alles. Pero bota mesmo porcaria, se botar sim, é o esse, como botar sim, é o outra coisa. Sombra ore bota vai queda hanha estrômico ele não vai passar outra coisa então ele não é mais aquele assim que nada que me a emancipação tá começar cerca nós e parte de mais papel me tá compreender então esse o qual Rowena também te bisa então o qual Paul também te bisa o governo e gemeenschap me se kweek omstandigheid para por exemplo etata porque da casa of para poner com igualdade de salário, etc, etc. Right. Pero nós temos que começar com, pode ser, deze generatie al, we zullen começar mais tempo, maar we kunnen ook nu beginnen met Sinha Boyunan, que nós está igual. Correcto. Botin que Sinha Boyunan, para não crescer com o pensamento, e sobre e não também um cambio depois do governo, depois de uma coisa. Ja. Pero eu tenho que começar, em verdade, se que água como mama, água como maior, para o não saco igualdade existir. E mientras tanto, quando nós não ponemos jongen com o homem, lava coisa limpa casa, lava banha, ga je niet krijgen. Hey, een knoop. Zie. Een knoop. Terwijl wij onze kinderen allebei, dus jongens en meisjes leert van, je gaat even goed afwassen, je gaat even goed je kamer schoonmaken en je gaat even goed met Even strijken. auto spelen. Want de meiden moeten ook leren, ze kunnen ook met auto spelen. Ja. Want het is niet belangrijk dat je alleen verzorgend bent. Nee. En dat jongens niet met poppen mogen spelen. Natuurlijk mogen ze ook met poppen spelen. Ze worden toch ook later verpleegkundigen? Ja. Snap je? Dus waarom die scheiding vanaf klein van jij doet de bepaalde beroepen en ik doe bepaalde beroepen? Nee. Als je daar met een gelijkheid begint, se inamba começar com emancipação, dentro de que boiu na cava, então esse significa que botar seguir dentro da comunidade. Nós temos que começar. Kibre. En nós como mulher tem o poder. Wij als vrouwen hebben die kracht, die macht om dat te doen, om het nu hier te breken. Ja. Maar mijn laatste stuk wou ik nu naar voren brengen. Wat is het verschil tussen emancipatie en een feministisch? Feminisme is de organisatoren van de emancipatie. De feministen zijn degene die de emancipatie willen, de gelijkheid willen. Wij zien heel vaak feministen als ze vechten alleen voor vrouwen. Maar omdat de vrouwen achtergesteld zijn in heel veel area's, vechten de feministen voor de vrouwenrecht. En soms gaan ze daar een beetje ver in. Ja. Maar de feminist, laten we zeggen de goede feminist, vecht voor gerechtigheid. De goede feminist vecht voor gelijkheid. Ja, maar een feminist, het is te extreem dan. Nee. Feministen is niet extreem. Je hebt extreme feministen. Oké. Hetzelfde als je extreme katholieken hebt en extreme moslims. Ja, alles die te is, klopt niet. Ja. Want de feminist, die is hard. De doorgedraaide feminist is hard. Is niet krachtig. Oké. Die vecht om, ik ben vrouw. Nee, het gaat om gelijkheid. En je kan als gelijk zijnde niet alleen vechten voor de vrouw. Als je voor gelijkheid vecht, dan vecht je eigenlijk ook voor de man.
Want als je kinderen krijgt, ga je niet alleen voor je dochter vechten. Je gaat ook voor je zoon vechten. Ja. Dus daar is gelijkheid in. Ja. Dus op het moment dat je denkt dat je alleen voor de vrouw gaat vechten, krijg dan geen zonen. En maak het niet met een vader, maak het met een moeder. En dat gaat niet. Nou, dan heb je geen kinderen, Precies. want je hebt toch die man nodig. Precies, want je bent gemaakt door de vader en de moeder. Ja. Toen mama kutata trouw. Ja. Je bent niet bonopor brengen pa hene moet zo. Want je moet brengen pa nos turdos. Pas omdat dat is het haast ongeheel. Ja. Dan kom je niet. Pero feminista no tarobes. Feminista ku ta la nos bisa sige bij masleo ku mester. Eta bij bira umo duro ku ta brengen umo ando bibi au bima marca. Pas se bota brengen pa Frustreert, ja. Sita, bota op frustrar. Ja. Se bota brengen pa banda so. Ja. So igualdade outro coisa. E feminismo alanta pa brengen pa igualdade. No alanta pa brengen contra o homem. Dus como bota feminista não fica com esta contra o homem. Ja, hier schrijft Farida. Is een breed kader, afhankelijk van je eigen perceptie, hoe je het invult, de term feminisme. Ja, precies. Dus Precies. Rwanda, abotin algo die voegt toe riba party aki. Het is wel zo dat gedurende jaren is de term feminisme heeft hij ook een negatieve lading gekregen, omdat men ook ervan uitging dat sommige vrouwen zonder mannen willen zijn en bewust, en sommige vrouwen ook waarschijnlijk kinderloos willen zijn. Dus, en toen ging het een negatieve lading krijgen, maar vrouwen mogen ook zeggen van ik wil mijn leven leiden zonder een man. Het is zo dat een vrouw kan samengaan met een man als partner, maar als een vrouw bewust zegt van ik wil single zijn, dit is mijn keuze. Is net zo goed als een vrouw kan zeggen van ik wil in Nederland wonen, of ik wil op Antarctica wonen, Canada, waar dan ook wil ik wonen. Dus ik ga door het leven alleen, omdat ik dan wil dat ik dan, als ik mijn keuzes vastleg, dat ik ze alleen kan nemen. Ja. Misschien wel in een familieverband, in die zin van er zijn misschien zussen, tantes, ouders, wie dan ook, die in een familie zit samen met jou. Maar je gaat alleen door het leven. En dat heeft denk ik te maken met dat negatieve lading, dat sommige vrouwen, die keuzes, die zijn gewoon sterker in zulke keuzes te maken. En ze maken die keuze en ze komen naar voren in de maatschappij alsof ze feministisch zijn of negatief zijn ten opzichte van de man. Terwijl het niet zo zijn. Misschien hebben ze ontiegelijk veel mannen als goede vrienden of vrienden, platonische relaties. Dat is zo mooi. Ja. Dat je een man hebt op platonische niveau, waarmee je mee kan communiceren, wanneer je als vriend kan uithuilen bij een man die je niet als vrouw alleen seksobject ziet. Ja. Ja. En dat heeft het dus die negatieve lading gegeven, terwijl het niet zo hoeft. En wij als vrouwen, als je ook feministisch bent, moet je het zelf ook kunnen camoufleren door dan niet te ver of te extreem erin te gaan. Door mannen niet te gaan haten, omdat dat mannenhaat is een andere leed. Ik denk dat het een andere leed is. Het is een wond. Het is dan denk ik begonnen in de childness. Dus dat is een andere thema misschien. Ja. Absoluut. Want heel vaak wordt feminisme gekoppeld aan mannenhaters. Maar dat is geen feminisme. Hoe ben je keer moe feminista niet raber bij een ander of in andere projecten of in wat er bij dat is het feminisme. Is het gewoon met raber met een ander. Oké. Wat je moet rida, wat je doet, manera probeerde te visa. Pues sombra como gente bom porrat no gente. Mas para botar raber e bom gente of riba certo gente of certo raça of certo religião. Dan fica botar uma rida in aan. Pero feminismo não está isento. E sempre te quero op Beatrice een negatieve lading para o feminismo. Maar in principio, feminismo é coisa mais bom, is strijder para igualdade. Ja, we zijn ermee bezig. Ja, er zijn zoveel vrouwen die
soldaten zijn, commandant, Mhm, admiraal, Ja. politie, Mhm. piloot. Weet je, Mhm. wauw, vrouwenpiloot, nooit gezien, weet je? Vrachtwagenchauffeurs. Ja, ja, Metselaars, ja, elektromonteurs. ja, alles. tuinieren en Ja, weet ik alles, veel, alles. Maar met die wauw, ja, Ja. ja, met die, hoe heet het, die loader, zag ik een vrouw. Wat? Mhm. Gaaf. Oh, En goed. weet je, ja, Ja. ja, en weet je, ik loop naar die persoon toe van, hey, tof, Ja. bizar. Maar zie je al dat wij heel ver zijn doordat wij dit moeten benoemen? Ja, Het feit al dat wij dit moeten benoemen, laat je zien dat wij heel ver zijn van waar we moeten zijn. ja, Het feit dat je naar zo'n vrouw moet lopen en om te zeggen van, hey, dit is tof, dat is, it's like it's one in a million. Ja. Het het is niet Ja, gewoon, het het is, is normaal. ja, het is Het bijzonder op lijkt het alsof regel. Ja, precies. Terwijl dit normaal Moet zijn, ja, ja, klopt, Maar we klopt. zijn er nog niet. Ja, je ziet Maar de laten vrouwen we in de stimuleren. bouw zo te timmeren en bla bla bla. Ja, Laten we ons elkaar stimuleren. En dan kunnen we een keer daar komen. ja, ja. Tito Jansen zegt, mi amor, Sunchi, Pabo, Pika Pika, jullie allemaal. Dus ja, dus, maar iets weer, hè. Ik had iemand gisteren uitgenodigd van, joh, wil je? En die zei van, nee, ik wil niet, want ja, zijn manier van denken vind ik wel een beetje krom, in de zin van, ja, bij haar, emancipatie voor de vrouw is van, hey, we hebben wat met elkaar, we wonen niet samen, maar je moet me wel betalen, want ik moet de zeep kopen, want je hebt hier vuil achtergelaten, dus ik heb wel geld nodig. Het is emancipatie van durven tegen die man te zeggen. Ieder zijn Wat? interpretatie. Wat? Maar ja, het resultaat- Ik dacht, nee. Meneer, maar heb je niet genoten dan? Jawel. Nou, wat is het probleem? Liever een echte dan een neppe. Maar die nee, het is voor mij, ik ben geëmancipeerd, want ik durf tegen de mannen zeggen van wat ik wil, wat ik denk. Meneer, ja, dat klopt. Maar ja, het te denken, nee, vind ik... Je moet alsnog je handje ophouden, om maar zo te zeggen. Je doet het niet zelf. Ja. Maar volgens Tito Jansen, vrouwen moeten niet werken, mannen moeten werken. Waarom, Tito? Waarom denk je, vrouwen moeten niet werken? Wat moeten vrouwen doen? Huis schoonmaken, huishouding? Ja, het is ook een werk. Ja, That's a job. en het is een onbetaalde werk. En very ondankbaar. job. Ja, een ondankbare werk. Ja. Want niemand waardeert een huishouding. Maar het is is toch wel heel werk. belangrijk. Ja. Want wonen in een rommelig huis, het is psychisch Oké, ik heb niet een vraag. goed. Ik heb Aha, een vraag aan Tito. ja. Als jij tegen mij zegt, ik hoef niet te werken. Als ik jouw partner ben en jij zegt tegen mij, ik hoef niet te werken. Dan houdt dat voor mij in dat ik elke woensdag en vrijdagochtend naar de spa ga. Dat ik chill. Dat je zorgt dat iemand het huis schoonmaakt. Dat je zorgt dat iemand voor de kinderen zorgt. Dat iemand de was doet. Als je daarvoor zorgt, dan hoef ik niet te werken. Op het moment dat je tegen mij zegt dat ik thuis moet blijven en het huishouden runnen, dan werk ik. Welke van de twee is het? Ik hoef niet te werken of ik moet thuis het huishouden doen. Tito zegt, vrouwen horen thuis te blijven en mannen moeten vrouwen ondersteunen. Dan zou ik zeggen, we hebben nog een lange weg te gaan met Tito. Tito, wat een ding. Tito, wat een ding. Dus, Tito nou komen de nada de emancipatie. Tito die juist. Tito,
Dus nos die un cos pendiente, met Koniki. Bereid je maar goed en hou je borst goed nat. Je borst, niks anders. Alleen je borst. Is er bijna, Farida is aan het lachen. Keep Kalm, Pikette zegt, ik kan niet thuis zitten en huishoudelijke werk doen. Ja, als je kan je permitteren om iemand anders de huishouding voor je te doen, dan ben je echt, je hebt een goede baan, je kan het permitteren. Ja, dat kan. Maar het is weer, jij beslist. Ja, er zijn ook mannen die, ze vinden het fijn om huisman te zijn. Ja. Ga jij maar werken. Dat moet ook kunnen. Ja, en ik ben thuis met de kids. Ik geloof De dat huishouding. iedereen gewoon moet doen waar Maar- hij goed in is en wat hij goed kan. Ja. En als jij beter bent met... Ik blijf thuis, liefie. Ik ga wel buiten werken. Ik heb geen geduld. Dus een beetje... Ik zou makkelijk een huisman in huis kunnen hebben en dat ik dan buiten werk. Ja. Ik kan wel thuis koken. Want het is mijn hobby. Ik hou van koken. Ja. Het heeft niet te maken dat ik vrouw ben of niet. Mijn vader heeft altijd gekookt. Ik ben heel close met mijn vader. Ik kook altijd. Ja. En dat doe ik heel graag. Maar het afwassen mag je wel zelf Ja, doen, nee, schatje. hè? Weet je? Maar dat is toch samen? Ja. Nou, bij deze Tito is vandoor. Tito zei groetjes voor Niki en veel kusjes. En Keep Calm Piquet zei van, en als de man er doodgaat, wat is de volgende stap? Als je geëmancipeerd bent, is dat geregeld. Ja. Maar dan ga je door. Ja, het is knopje door, ja. Ja, je gaat door. Ja, Ja. want dat is de valkuil bij heel veel mensen die Ja. de mannen bijvoorbeeld het administratieve gedeelte ook Ja. laten doen. Ja. En dan wanneer de man doodgaat, dat ze niet meer Niet weten weten hoe en wat. waar ze moeten aan Ja. beginnen, hoe. Ja. Omdat ze nooit eigenlijk de boekhouding van het huis zelf... Maar de andere kant is ook zo. Dat als een vrouw overlijdt, dat de man dan staat van, wat moet ik nou doen? Ja. Ik weet niet wat ik moet doen met de kinderen. Ik weet niet hoe ik moet doen met de huishouding. Dat is de emancipatie. Niet alleen de vrouwkant, maar ook de De mankant. andere kant, Ja. ja. We moeten Ja, dat samen doen. ja, Samen ja. emanciperen. Samen. Iedereen moet weten wat er aan de hand is. Iedereen moet weten wat doen hoort. Iedereen moet weten wat we doen. Op het moment dat je dat doet, als er eentje wegvalt, ja, het is jammer. Maar, life can go on. Ja. Ja. Ja, inderdaad. Want ik zag het, nu dat je het zegt, ik zag het gebeuren bij mijn oma. Mijn opa was plotseling auto-ongeluk. Weg. Boom. Ja, Klaar. een groot gemis. En zij stortte in. Want mijn oma betaalde al de bills. Mijn opa ging boodschappen doen. Klusjes in huis. Kranen lekt en dit en dat. Hij ging het meteen repareren. Hij ging elke dag vroeg vanaf 5:30 opstaan, ontbijt klaarmaken, dekken dat alles warm, brood halen voor een warm broodje. Ineens, Lekker, onverwacht, is het weg. Mm. En zij stortte in. Ze wou niet accepteren. En 3 maanden later, je ziet mijn oma achteruit, achteruit, dementie. En het was klaar. Mhm. Ja. Mhm. Ja, want ze waren gehecht aan elkaar. Ze gingen dingen delen, maar van haarzelf had ze nooit geleerd. Ja. Hé, ik wil het ook doen. Ja. Ja. Dus dat is het. Dus we moeten het samen doen. Wat is de boodschap hier? We beginnen, want de tijd is bijna voorbij. Ik krijg signaal van Niki dat we moeten weg. Ik moet weg. Jullie Ja. kunnen doorgaan. Nee, maar we zijn samen, dus Samen uit. Ja. Dus Pearl, wat is de boodschap die je wil doorgeven aan alle onze vrouwen en mannen? Nou, dat we samen moeten doen, mannen en vrouwen. Alleen zo komen we met z'n allen vooruit. Ja. Samen stijgen. Zeker, zeker. Wie doe je, Rwanda? Amisu conclusion ka ku ehene hammer bo mesterde ehene hammer tambe ibo no mesterde ehene hammer. Dembo communication bo mes
ora bota valorar o mês, o saque momento, tá? É momento que bota emancipar e bota igualar junto com o homem e bota aqui tá é momento que tá mi prazer, mi so, mi time, com o que eu me, pero o mês toma tempo para o mês também. E nota, está vai junto com outro, pero está vai também com a mí me esté por desarrollar y me esté por seguir desarrollar. Y por no parar. Oké, pero eu bopo se samen, toch? Depois de samen. Samen ontwikkelen. Escolhe para ser samen. Ou pode escolher para ser buço. Pero tem momento que hasta hora botar samen, vou me estar por me time. Vou me estar por rato que quizás botar ser por porta de meu câmara, botar buço rato, botar Bezig met je innerlijke zelf. Ja. Sim, vou me estar também, vou me estar por ralar o céu, vou isso aqui, mas vai rato cerca, amiga, amistade, vai sentar conversar. Ja, Desogar-me mesmo. moet kunnen. Que Chillen. Vrouwen onder elkaar, zoals nu. Igualdade também ficar também, porque tem momento para a pessoa também. E toma é momento, né? Ja, zeker. Oké, thank you. Nikki, Bashabou. Vamos a tratar acá. Pero en conclusión, es importante para nos pagatino aqui com nos que vai, uno nos que llega. Wat we willen, waar we heen willen en hoe we willen aankomen. Então, nós temos que fazer junto, não somente homem como mulher, mas também mulher como mulher. Mulher com mulher como amistade, maior na mama, tanta, prima, nós juntos temos que fazer. Mas pode ser de uma família mesmo também para começar a cambiar coisas. Abo como mama, debo doen para começar a cambiar coisas. Als moeder kan je heel veel doen met je kinderen, kan je kinderen heel veel leren, pero abo sinha para mim. Sinha para o kiko, para o mês, kiko tem igualdade para o. Sinha para o mês, kiko tem o qual debo coração porque nós somos por trata muito com homem e seja emancipar. Sinha é homem também para emancipar. Por trata muito com o dono de trabalho para emancipar. Três coisas de lá, bisa que você pensa. Bisa de com Carlito si tá ganha 5.000, 6.000 florin of euro pelo qual que tá assim abo não. Explicar-me de como puntra bonoi trabalho, questionar coisas lanta para o mês. Assim que pode quase para botar meia. Se o dono trabalho não mostrar que o Carlitos está assim outro trabalho foi bom, of melhor cubo, of tem mais tanto experiência cubo, of mais tanto papel cubo, pode ter direito de ter igualdade. Então esse é bom para cada que caminho de lei cubo que nós pode ter direito a igualdade, pero podemos parar para o mês. Mês coisa também ora botar na escola, que se não botar na escola. Wanneer também com a vrouw of meneer não tá hala muito de land foi outro. Of você está muito homem de mag esta coisa, of você está muito mulher de mag esta coisa. Mas sombra enanos emancipação de começar. Right. Ja. Então, se você tem conta com toda coisa que nós temos que de amor, sim. Não de rabia, não de frustração, pero de amor, ando nós te llega. Nós temos caminho para cá ainda, pero nós te llega. Nos está canando. Nós está canando. We zijn aan het lopen. We blijven vechten. En doorvechten. We komen wel. Op een dag, we komen wel. En dat is de motivatie. Ja, vrouwen zijn strijden. Ze zeggen altijd, mannen zijn sterk, maar fysiek. Wij vrouwen zijn hier sterk. Het is eerlijk verdeeld. Dat vind ik echt heel goed voor God, daarboven. Vrouwen zijn hier sterk. En het heeft een reden. Mannen zijn fysiek. Dus we hebben elkaar nodig. Want geestelijk zijn we sterk. Dus het is de centraal. Wij zijn de centrale van alles. Dus Shonan, dat te aqui, pica allega com o programa de Aue. Maja para bem. Aue, proost. Mijn kopje koffie, dat bashi. Proost. Na tour nos hende muena, Aue. Ja? Na tour mama, tour wela, tour amiga, tour hende. Puta hende mue, pa bien. Isso não, ku ta transgender, ku ta sinti na muhe,
kung nanta feliz assim, pabos nang tambe, masha pa bien. Dus, zeer bewust, kung awe, ta dia de emancipação de ende moe, que men nota pa nada. Nós temos lange weg te gaan. Nós temos que brengen. Pero, het bringamento, ta começa vanuit huis. Dat começa vanuit onze nest. Nós temos coiasi. Nós está lang niet klaar. Passa feliz dia. Até teja domingo com Deus o poder. Queda pendiente sua promota na caminda. Bom? Me estima boso. Dudui. Daqui o bolso assim mira, outro pica pica currida. Pica currita.